eeuwenlang lopen wij over de aarde. Generatie na generatie. Telkens over hetzelfde stukje grond. De een zet er zijn eerste stappen. De ander blaast er zijn laatste adem uit. De grond onder onze voeten is het toneel van ons leven. En het graf van onze geheimen. Ga met ons mee. Op zoek naar sporen van ons verleden. Om ze opnieuw naar het oppervlak te brengen. Expeditie Limburg. Ontdek het verleden. Moment. Stap, aankijken dit oog, steek bij de camera. Dan begin je te wijzen naar de tractor. Andere kant op. Nee, Omdraaien, andersom draaien. Andersom, nee. Andersom. Oh, ik wou het zeggen, precies. Zo, ja. Zo. Der geht mit. Keine Aber. Wo ist das Rad? Wo ist das Rad? Spitsweg. Er is geen raad. Wo ist das Rad? Het rad is voet. Weg. Ja, Expeditie Limburg is een fantastisch programma om te maken. Zowel met de mensen die achter de camera stonden, met de regisseur, met de redacteur van het programma, met iedereen die erbij betrokken was. Maar ook zeg maar, met de professionals als het ging om de inhoud van de programma's, met de archeologen, met de mensen in de archieven en zo. En iedereen was enthousiast. Daar komt heel veel vakkennis bij kijken, maar het is ook avontuurlijk. Want een van de kwaliteiten van het verleden is juist dat wij heel veel uit het verleden niet kennen. Het verleden is vreemd voor ons en er valt dus van alles te ontdekken en te onderzoeken. En wat we met zo'n serie als Expeditie Limburg doen, is om het brede kijkerspubliek deelgenoot te maken van dat avontuur. En gelukkig zijn er de deskundigen, de archeologen onder andere, die de bodem kunnen lezen als ze hem opgraven. En dat in combinatie met de verhalen van de mensen uit de buurt, uit de overdracht zeg maar, die nu vastgelegd worden voor ons nageslacht. En dat is denk ik het belang van deze serie, dat die door de eeuwen heen toch hele belangrijke elementen van onze geschiedenis menselijk weergeeft. En ik denk dat dat komt doordat de hele productie zo dicht bij het echte gevoel komt. Hè? Het echte gevoel van mensen. Die hele serie is doordrenkt met echt gevoel. Je ziet dat in de episodes die zich afspelen in Bocholt, maar ik zie dat ook in de episode die zich afspeelt rondom de Franse tijd. Ik zie het, de twee SS'ers, waar ik er dan zelf eentje van was, die benauwdheid in die cel en die drang om er naar buiten te komen. Het is allemaal echt. Een serie als Expeditie Limburg is belangrijk omdat je daarmee kunt laten zien dat geschiedenis mensenwerk is. Heel veel mensen denken dat het verleden simpelweg op te diepen is uit musea of uit archieven en dat het daar als het ware kant en klaar voor ons ligt te wachten. Niets is minder waar. Elke generatie maakt elke keer weer zijn of haar beeld van het verleden. Het lijkt erop dat de archeologen iets hebben gevonden.
moment toen de Franse soldaten daar begraven zijn, dat is alweer heel lang geleden. Maar het is ook een verworvenheid van de Franse revolutie, dat de Franse regering heel goed zorgt voor zijn onderdanen, dood of levend. Dat is ook een van de taken van de Franse consul. En ik heb toen ook ter plekke gezegd, ja, doorgaan met graven en zoeken. Ook de militair attaché van de Franse ambassade en de Franse ambassadeur in Den Haag had grote belangstelling voor de opgravingen. Omdat dit natuurlijk toch een herinnering is aan een belangrijke periode uit de Frans-Nederlandse geschiedenis. We hebben daar gegraven, we hebben het weer dichtgegooid. Ja, helaas nog niks gevonden. Hè? We hebben ze niet gevonden. Nee. Als ze er zijn, moeten we ze... Als ze zijn, moeten we ze absoluut vinden. Het hoort bij het verhaal. Het verhaal moet ook afgemaakt worden, denk ik, met het levende, in dit geval dode bewijs. Men heeft heel wat sleuven getrokken, heb ik toen gezien. Maar ik heb toen ook ter plekke gezegd dat ze op de verkeerde plek de sleuven getrokken hebben. En ik heb toen gezegd waar ze nog alsnog zouden moeten graven. Maar ja, dat is helaas nog niet gebeurd. Dat wil zeggen, die geschiedenis die herbergt nog steeds geheimen voor ons en ook willen wij het heel graag weten. We zullen gewoon geduld moeten hebben en moeten kijken of we misschien in een vervolgserie dat raadsel alsnog kunnen oplossen. Nou, dan hoop ik één ding. Dat is dat wij met z'n drieën elkaar hier heel snel weer ontmoeten. Zeker, met de gevonden resten. En ook de verfilming vond ik ook wel heel indrukwekkend van de Franse soldaten. Dus de acteurs die daar enorm ziek lagen en doodgingen in dat veldhospitaal in Kasteel Limburg. Vond ik ook prachtig verfilmd, ja. De eerste keer dat ik in het hospitaal kwam, trof ik daar de doden en de levenden. De gewonden en de zieken, door elkaar heen. De zieken lagen op de grond, zonder matras of zelfs stro, in hun eigen uitwerpselen. Als je de serie achteraf bekijkt, dan vind ik het soms jammer dat niet in echt elke aflevering een stuk drama zat. Want daar waar dat wel mogelijk was, kon je heel goed zien dat drama de documentaire versterkte en andersom. Doordat het drama en die hand van Robin Peters, die daar duidelijk in te zien is, zo mooi in balans wordt gebracht met datgene wat er echt gebeurd is Expeditie Limburg een hele bijzondere serie. De zaken werden toch voor kijkers veel tastbaarder. Je kon zien wat er gebeurde. Je kon zien onder welke omstandigheden soldaten van Napoleon op die terugtocht waren. Of je kon zien hoe zo'n vuursteen nou precies bewerkt werd. En ja, dan zeggen beelden natuurlijk altijd veel meer dan woorden. Daarin ging Robin Peters heel ver. Robin Peters gaat als regisseur meestal heel ver om het uiterste uit een acteur te halen. Ik heb de rol van kindermeisje gespeeld op de Hoeve van Bocholt. En zij werkte daar, maar op een gegeven moment werd ze daar gepest en geplaagd. En dat ging van kwaad naar erger. En dat kindermeisje kwam uit een zeer, zeer moeilijk gezin. Had een stiefvader en dat kind had het moeilijk. En dat kwam hier dus als kindermeisje hier naartoe. En dat meisje paste niet bij de rest van het personeel. Nee, totaal niet. Als ze de kleine maar niet laat vallen. Nee, natuurlijk niet. Dat is goed, hè? Keurig. Eén laatste keer. Even op het licht letten, dat is alles nog. Dat is heel mooi. Dat mannelijke werknemers haar op ongepaste wijze hebben aangeraakt en van alles. Ja. En dat is zo geëscaleerd dat zij uiteindelijk besloot daar brand te stichten. Het was geen makkelijke rol, dat was het zeker niet. Want ik weet niet hoe het is om gepest of geplaagd te worden, maar hoe hun mij op de set daar ook inderdaad vast hadden en in mijn haren zaten. En dan voel je toch wel dat als zoiets in het echt gebeurt, ja, ik zou dat nooit willen meemaken. Ik snap die wanhoop van haar, die snap ik heel goed. Want ik was zelf, op het einde van de dag had ik ook zoiets van, het is goed geweest, ik kon niet meer naar huis, dus het is mooi geweest. Goed zo. Oké, dan is het afgelopen.
En ik herinner me een moment waarin we in Venlo in de Frederik Hendrik kazerne aan het draaien waren. En waarbij acteur Armin Scheuten de rol van SS'er speelde. Door de regievoering en ingegeven door het script gebeurt er iets. En echt, ik maak het vrij zelden mee, maar op dat moment in 1 take en hij was goed en de acteur huilde door de omstandigheden die waren gecreëerd. Dan wusste ich, alles ist gut. Und jetzt ist sie schon 2 Jahre alt. Und ich habe sie die Hälfte ihres Lebens nicht gesehen. Ik heb de rol gespeeld van François Heijnen. Dat is een Franse soldaat uit het leger van Napoleon. En de militair is François Heijnen. Hij is geboren in Stein. Ik heb meer dan 4000 kilometer in mijn benen zitten. Ik ben zwaar bepakt, vermoeid, ik heb pijn en ik ben ziek. Ik heb dysenterie, maagziekte. En op mijn weg terug besmet ik ook andere mensen door de dorpen waardoor ik heen trek. Dit was mijn eerste hoofdrol, dus ik ervaarde ook gelijk hoe het is op een grotere filmset. Ik had eigenlijk verwacht dat het er allemaal heel hectisch aan toe gaat, heel snel, maar het was een hele warme sfeer. Iedereen die werkte met elkaar samen. Nou, mijn favoriete is Kasteel Limburg, omdat het raadsel niet is opgelost. Maar ik vind ook het bouwhistorisch onderzoek. Dus het hele verhaal over de boerderij en de bewoningsgeschiedenis daarvan vind ik heel boeiend. Omdat het ook weer een heel andere tak van onderzoek betreft. Niet alleen archeologie is. Waarbij het ook heel dicht bij de mensen komt. Want hoeveel Limburgers wonen niet zelf in een monument, hebben een boerderij, zijn daarmee bezig om die te restaureren of te renoveren. En met zo'n programma laat je zien wat het grote verhaal is, wat die stenen vertellen. Want in feite is zo'n huis ook een soort archief dat je kunt lezen. Wat is er nou zo bijzonder aan deze kelderkoek? De vorm, het zijn er bovendien 2 naast elkaar, zie ik in de gauwigheid. De gewelf geeft aan dat die 17e eeuw is. Je ziet ook weer die Bocholte blok, maar dan wat ruwer bekapt. Franse kerkhof en de Duitse soldaten in Blerik in de kazerne. Was ook heel spannend, vond ik. Mijn favoriete fragment uit Expeditie Limburg is het interview met Jo Vaassen. De aflevering Bocholt, het verhaal waarin hij vertelt dat hij getuige is geweest van die brute inval van die SS'ers. Waarbij zijn vader gevangen werd genomen en ook mishandeld. En waarin hij vertelt dat dat als jongetje zo'n enorme impact op hem gemaakt heeft. Je ziet nu, 60 jaar later, dat die man op het moment dat hij dat verhaal vertelt, een emotie laat zien die weliswaar voorzien is van een eeltlaag, maar waar zo makkelijk doorheen te prikken is. Wenn Sie das Rad nicht rausholen, mache ich Sie fertig. Jongens, denk dran, dat maakt impact op ja, kinderen. Absoluut. Zware impact. Ik heb er nu nog moeite mee. Wenn sie het niet rausholen, werden sie erschossen. Ja, dan wordt het gehaald. Het vader dat wil onder de bakoven uitgehaald. Nee, terug. Wieder, weg! En dan staan we voor de poort. En toen moest vader mee. Sie gehen mit uns. Nou, de Via Belgica vond ik heel interessant.
het Frans Kerkhof, maar ook de opgravingen die in Venlo gedaan zijn. Dus ik heb het allemaal eigenlijk met grote belangstelling gevolgd. Ja. Ik denk dat dat een mooie toevoeging is en een rijke toevoeging aan de geschiedenis van Limburg. En ik complimenteer de initiatiefnemers en de makers vooral ook van deze documentaire. Ja, toch Kesselt op de Schans. Ik vond Bochels heel mooi. Het verhaal achter die enorme boerderij. Maar Kesselt op de Schans, ja, dan lopen me de rillingen over de rug. Onze aarde. 4,5 miljard jaar oud. Ergens in een eenzame uithoek van het immense universum. En uitgerekend hier gebeurde er nog niet zo lang geleden iets heel opmerkelijks. En dan kom je op het werkniveau van die archeologen. Weet je, 400.000 jaar terug. En dan is iemand voorbij gekomen. En die heeft daar iets laten vallen. En dat trap ik op. Maar wat kunnen een handvol steensplinters ons nog meer vertellen? We weten nu dat deze grond 280.000 jaar oud is. En dat de vondsten zich in primaire context bevinden. Dus net zo oud zijn. Maar wat is hier dan precies gebeurd 280.000 jaar geleden? Wie heeft die sporen achtergelaten? Homo sapiens bestond toen nog helemaal niet. Maar wie was het dan wel? Het maakt je bewuster van het feit dat wij hier maar voorbijgangers zijn. Net zoals die mens die vuursteenknol vond. Die woonde er ook niet. Die was een half uurtje later was hij weer weg. En dat geldt ook voor ons. En het is mooi om je dat te realiseren. En het is mooi om het verhaal van die andere voorbijganger te achterhalen.